Yo, Vago Gamers, Melvin hier. En welkom bij een nieuwe horrorgame die wij vandaag gaan spelen. Wij moeten nu een hamburger maken. Welkom bij... Kiosk! Dag 1. Oeh, zijn er meerdere dagen? Oké, nou, daar zijn we. We zijn in een kiosk. Hier zijn we aan het werk gekomen. En er is iets gebeurd met de vorige werknemer en wij weten niet wat. En volgens mij is het idee dat wij letterlijk hamburgers gaan maken en hotdogs moeten verkopen. Kijk! Hotdog, koffie, burger, telefoon gaat over. Dit ziet er wel echt goed uit. Nou ja, hier moeten we dus ons gaan vertoeven als Vaco Gamers. Ik ben vanaf nu Lars. Hallo! Wie is daar? Hey, kid! It's Michael, your boss. Just wanted to say good luck on your fourth day here. Last guy didn't last very long, but I hope you will. He was reporting some paranormal activities in the area. And one day he just stopped showing up to work. I didn't hear from him again. He even left some notes on the walls. Just ignore them. If you need help with any recipe, you can check it out in our cookbook on the table. And if you need any ingredient, there is always more in the storage room. We close at 12, don't forget to lock the door. Oké. Nou, onze nieuwe baan, W. We gaan hier waarschijnlijk nu mensen komen. Dit is, ik vind het, hey! Wow, hallo. Hey, didn't see you around here. You must be the new guy. I don't usually go alone at night like this, but I'm hungry. Can I get one plain hotdog, please? Een plain hotdog? Wie bestelt er nou een plain hotdog? Oké. Dus we moeten nu een hotdog op een broodje doen. Hoe werkt dit? Waar hebben wij hotdogs liggen? Hotdogs? Oh, in die... Hier. Kijk, hotdogs. Hotdog package. Dit is gameplay. Moet ik dat hier opgooien? Hoe werkt dit? Oh, wow. Huh? Moet ik het opensnijden? Nice! Oké. En die moeten we hier opgooien. Yo, niet letten op al deze hotdogs, hoor. Er zijn hier wat hotdogs gevallen. Niet letten. Het is hier zo schoon als je maar kan denken. Hier, even wat hotdogs erop gooien. Niks aan de hand, hoor. Ik heb dit een beetje fout gedaan. Gaat goed, hoor, mevrouw. Gaat goed. Oeh, er zijn al hotdogs klaar. Oké, die leggen we hier gewoon neer. Nee, niet gooien. Wat doe ik? Burnt! What the fuck? Nee! Bro, alles is... Nee, wat doe... Ik moet rechtermuisknop doen. Oh mijn god, ik zit alles op de grond te gooien. Maar dit is een schone grond. Deze grond is steriel, mevrouw. El hotdogs op de vloer. Steriele vloer. Hier, deze is nog raw, maar dat maakt niet uit. Waar zijn de broodjes? Hier, broodje. Ik ga hem even snel erin doen. Hoe werkt dit? Of moet ik het hier doen? Is dit een assembly tafel? Hoe werkt dit? Moet ik het mes gebruiken? Oh! Yo! Woe! We hebben de eerste hotdog! Oké, en nu is hij klaar. Wilt u deze hebben? Hier. Thank you so much, it looks delicious! Het is ook maar twee keer op de grond gevallen, mevrouw, hè? Kan gebeuren! Nou, geniet ervan. Hier, keep the change. We krijgen zelfs gewoon het wisselgeld. Damn, rijke tatas, ouwe. Bro, we zijn hier net aan het werk. Hoe is nou weer de stroom uitgevallen? Oh. Oh nee, waar is hier de fusebox? Is dit het? Oh ja, kijk. Oké. Ah! Holy tering, ouwe. Wat was dat? En het belletje gaat af. Ja hoor, ik moet nog bijkomen van een jumpscare. Wie hebben we hier nou dan? Yo, hallo. Gustavo Fring, wie is dit? Hallo. Give me a burger with cheese. Een burger met kaas. Hoe maken we een burger? Burger. Oké, laat een burger maken voor die vent. Dus we gaan zo die hier neerleggen. En dan moeten we hem openmaken, toch? Oké. Yo, sick! Oké. Deze gaan we erop leggen. Ik smijt hem erop. Waarom is het ook rechte muisknop? Hier, oké. Burgertjes. Dit klinkt wel lekker, man. Oh, kijk hoe mooi ze zijn. Yo! Er is één klaar. En yo, twee klaar. Oké. En dan moeten we die op een burger hier doen. Zo. Ja. Smijten we die erop. Ja. En een plakje kaas. Waar hebben we kaas liggen? In de koelkast? Ja. Kijk, van die chemische kaas, ouwe. Deze chemische kaas, die past ook alleen maar bij, hoe heet het? Hoe werkt dit? Kan ik dit openmaken? Yo! Waarom werkt dit zo? Plakje kaas op de burger. Ongelooflijk. En dit is dan wat u wilt hebben? Hier, ik heb een burger voor u. Hier, alsjeblieft. Moet ik gooien? You're a lifesaver. Woo! Ja hoor, dit is insane.
I already like you more than the other guy. Geen probleem. Here you go. Kijk, we krijgen geld. I left a little tip there for you. Dankjewel, man. Super lief. Dit gaat top, ouwe. We zijn echt wel goed bezig. Kan ik ook trouwens deze burnt dog weggooien? Kijk, trash. Oh, wat goed. We hebben zelfs een trash. Oh, hier ligt ook nog kaas. Dat gaat niet helemaal goed, maar goed, hè, boeit. Wat heb je trouwens nog meer? Oh! Oh, oi. Yo, deze gast is teringstoer. Hallo. Give me a coffee, burger and a hot dog. Both only with ketchup. Hurry up, I have places to be. Deze gast gaat sowieso iemand vermoorden, ik zweer het. Maar goed, twee. Ik heb dus al een hotdog en een burger klaar. Die zijn wel een beetje koud, maar boeit, hè. Hier, burgertje. En dan alleen met ketchup erop. Hoe werkt dit? Oké, sick. Gameplay. Hier, burger. En een cooked hotdog ga ik voor u neerleggen, ja. Let op. Dit is ziek, ouwe. Kijk, koedog, ja. Met ketchup. Oh, ja. Lekker spuiten. En dan is die ook voor u. En een koffie. Hoe werkt dit? Een capsule, die gaat hier in. Ja. Een cup gaat hier onder. Wow, dit is gameplay! Oh my god. Kijk hem ook vullen, man. Dit is wel echt de beste game ooit. Ik vind het echt leuk. Ik hou van dit soort simpele horrorspelletjes. Kijk, en een koffie. Thanks, man. I got you, fam. Hatse flats. You're the best. You did a great job. Wait. Wat is er? Who's er? Echt, jullie kunnen... God, kut donaties, maar deze vent zegt... Who's that behind you? En dan gaan we zeker nu omdraaien of zo. Oh, dit vind ik naar. Hij maakt een grappie. Oké, er is niemand achter. Nee, ik vind het echt niet leuk. Jullie doen niet leuk en deze game is niet leuk. Echt waar, ouwe. En nu? Nu gaat hij... Nu verwacht ik echt heel veel. Maar we hebben geen burgers meer klaar. We hebben niks meer klaar. Wie ben jij? Hallo, ben jij gewoon lief? I love the smell of rain. Ik hou de smel van... Puntje, puntje, puntje. Ik kan ook blijkbaar niet praten in deze game. One hot dog with lettuce and ketchup. En een cold soda, please. Oké. Hij wil een koude soda. Nou, die staat hier voor mij. Kijk, een koude soda voor meneer. Alsjeblieft. En een hot dog met lettuce. Had ik niet nog een hot dog klaar liggen? Nee. Oh, deze. Die kan ik wel erop tieven. Kan ik dat vanaf hier gooien? Dat werkt top. En een bunnenbun, ja. En dan wilde die daar lettuce op. Kan ik dat gewoon zo erop gooien? Hoe werkt dit? Of moet ik dit snijden? Hier is mijn mes. Insane. En mijn hotdog is klaar. Heerlijk. Gooien we die op het broodje. Lettuce erbij. Ja, en wat wilde hij nou? Ketchup, toch? Ketchup, oké. Ketchup erbij. Spuiten. En we hebben hem klaar. Kijk, alsjeblieft. Thanks. Hey, can I ask you something? Sure, hey, we kunnen praten. Oh mijn god, sure. Ja, zeg maar. Aren't you scared working here alone after hearing what happened to the last guy? Wat is er gebeurd met... Ja, wat is er met de laatste guy gebeurd dan? You don't know. Nee? He was my friend. They say he went crazy. Started seeing things. The last time I saw him, I could really see fear in his eyes. Oké. Anyways, gotta go. Yo, later. Dankjewel, Pik. Ik waardeer het enorm. Dikke support. Support. Ik zeg al support, maar het is eigenlijk een beetje triest dat dit gebeurt. Man, die maakt mij gewoon bang op mijn eerste... Oh mijn god, wat zijn dit een... Jongen, ik ben helemaal... Oh mijn god. Dit is zo kut, ouwe. Ja, nu staat hij zeker daar. Oké, nee, het is gewoon een klant. Yo, wat wil je hebben? My wife just left me. Wat... Dit is het eerste dat je zegt bij een kiosk, what the f... I need something to kill the pain. Give me 5 beers. Cold ones. Gaan we dit gewoon doen? Gaan we... Nou, oké, ja. Een klant is een klant. Een customer is een customer. Biertje 1. Hij gaat gewoon mijn hele voorraad bier opkopen, gast. Hey, alcohol is niet het antwoord op alles. Maar soms is het wel het antwoord, ja? Hè? Voel je mij? Nee? Oké. Nou, deze man, ik ga hem gewoon even helpen. Maar alleen al deze avond. Als hij morgen weer komt en hij vraagt om bier, ga ik hem het niet verkopen. Maar nu moet hij dit gewoon even hebben, toch? Hier. Thanks. Hey, alsjeblieft. See you around. Kijk, dankjewel, man. Hey, zuip ze. Goed. Nou. Oh, dat was mijn werk. Oh, het is klaar. End shift. Dag 2. Nou, dag 2 en het regent weer. Jongen, waar wonen wij? In Nederland?
Holy shit, het regent alleen... Hey! Oh, wacht. Hey, hij is terug. Give me a hot dog and a cold beer. Okay. It's you again, yeah. Last time you ran off and didn't pay. I won't serve you and guess you pay. Did you just refuse to serve your master? Wacht, wat? You made a huge mistake. You will pay for this. What? Huh? Is het nou... Was dat de eigenaar? Die eigenaar doet veel te stoer. Dat was een beetje... Oh, ik moet er trouwens de vriezer wel dicht doen. Jongen, wat de heck gebeurt hier? Wat zijn het voor enge dingen? Oké, nou ja. Misschien kunnen we alvast wat gaan koken of zo. Of bakken op die plaat. Hier, even die hotdogs. Hatsaflats. Ik vind het wel echt superleuk hoe dit werkt. Laten we er gewoon even twee op... Yo, had jij niet even hoi kunnen zeggen? Wat de f*** wie ben jij? Do you know that crocodiles can stick their tongues out? Gaat dit echt een gast zijn die alleen maar van die kutfeitjes gaat vertellen? They also can chew. Ja, dus. So they eat rocks to help them digest. Ja, boeit. Can I get two burgers? One with lettuce, ketchup and mustard. And one with cheese, lettuce and ketchup. Oké, twee burgers, komt eraan. Nou, laten we maar even twee burgers voor die vent gaan maken. Hatsaflats, deze hierin leggen en we gaan hem open. Burger! Ik ben echt klaar met die donaties. Ook al was het wel een hele lieve. We gaan in ieder geval even twee burgers maken. Want die vent die staat er al echt een uur te wachten voor mijn gevoel. Dus laten we dat even snel doen. Twee burgers hier. Leggen we hier straks een broodje klaar. Ik heb daar al letters liggen. Hij wilde twee burgers. Eentje met alle sausjes. En wat was het ook weer? Ik weet niet eens meer op mijn hoofd. Oké, deze gaat hierop. Wat wilde hij ook alweer? Letters, ketchup. Ja, letters, ketchup en mustard. En cheese, letters en ketchup. Oké, laten we eens die doen. Hatsa. En dan die erop spuiten. Oh ja, lekker. En die... Ja, heerlijk. Kijk, dit is burger 1. En dan gaan we even snel burger 2 doen. Ja, ja. Lettuce. Moeten we kaas? Nee, hier had ik nog kaas liggen. Fijn dat het allemaal zo kan blijven liggen. En ketchup. Yo, waar is mijn ketchup? Oh, ik schrik me de dood. Wat gebeurde daar? Oké. Boeit. Hier, ketchup. Alsjeblieft. Thanks. Smells like a good burger. Yo, geen probleem, gast. Met liefde gemaakt. Oké, we moeten even wat spul ophalen, want mijn brood was bijna op. Kijk, hier. Dit zijn... Oh, dat zijn burgers. Die hebben we niet nodig. We hebben broodjes nodig. Waar hebben we broodjes liggen? Een hotdog bun. Kijk. Ik til er één per keer. Yo, hij is er weer. Hallo? Beer and a hotdog with mustard and ketchup, please. Oké, nou, we gaan eerst het biertje halen. Lekker biertje, man. Oh, het is wel echt met dit warme weer een biertje. Ik neem dit op terwijl het buiten warm is. Dat is wel lekker, man. Dat is wel lekker. Oké, hij heeft het biertje. En dan nu nog een hotdogje maken. Kijk. Hotdogje hier liggen. Hatsaflats. Oké, we hebben een hotdog. Die gaan we nog even voor hem maken. Dat brood ligt hier op de grond. Dat kan allemaal. Hupsakee, hotdog erop. En dat was met ketchup en mosterd uit mijn hoofd. En dan heeft hij een heerlijke avondmaaltijd. Vette hap met een biertje, alsjeblieft. Thanks. Did you hear about a guy that died in a car Nee? I heard his wife left him for another dude. Police found all... Oh shit, is dat die gast waar wij 5 bieren hebben verkocht? Oh nee. Don't drink and drive, I guess. Take care. Yo, waarom vertel jij mij dit, gast? Ik heb wel iemand 5 bier verkocht. En die, zijn vrouw, had hem verlaten. Maar zou dat de cel... Oh, dit is niet goed. Hoor ik nou wat? Nou, oké, nee. We moeten even wat meer brood halen. Kijk, hamburgerbroodje... Hey, Chicky, hallo. Wacht even. One coffee, please. I have to study all night. Oké, ik zal hem extra sterk voor je maken. Cupje eronder, koffietje erin. Hatsaflats. Pakken wij ondertussen even wat hamburgerbroodjes. Waar liggen die? Burger buns, kijk. Koffietje wordt gezet. Ik moet even bijvullen, mevrouw. Kalm aan. Hier, we leggen het daar gewoon netjes neer. En dan geef ik haar zo haar koffie mee. Dit voelt wel echt als werken, chat. Ik heb voor mij nog nooit zo heftig gewerkt in het echt. Nou, kijk. Een koffietje, een lidje erop. Alsjeblieft, hier, vangen! Boom! That was fast. Thank you so much. Yo, succes met studeren. En oh! I've heard some strange stories about this place. Are they true? Do you also see them? See who? Never mind. I have to go, it's getting late. Keep the change. Wat zijn die mensen lief, ouwe? Dankjewel, kijk. Nou, top. We hebben wel dingen gezien trouwens, dat moet ik even toegeven. Ik weet alleen niet waarom ze al die verhalen kennen. Ze kennen al die verhalen hier, man. Ik vind het een best enge plek om te werken, maar goed. We wachten wel even, want ja, we hebben niet meer te doen hier in de nacht. Nee, oh. Hey, grappie, hoe is het met jou? One burger with cheese and a cold beer.
Oké, nou, we gaan eerst het biertje voor hem pakken. Oh jongen, de hele tijd als ik bier moet halen, krijg ik ook gewoon zin in een biertje. Oh, een lekker biertje. Op maandagavond. Ja, kan gewoon. En dan een burger. Hier hebben we burgers liggen. Die gaan we even zo openen. Hatsaflats. Gooien we er eentje op. Leggen we hier een burgerbun neer. Wat wilde hij er ook alweer op hebben? Met kaas. Nou, daar ligt hier toevallig nog kaas. Hé, daar ligt die kaas. Nou, oké. Okay. En de burger. Kijk! Gameplay! Hier, alsjeblieft. Thanks. Here you go. Dankjewel. Stay safe. Yo, graag gedaan, Pik. Nou, we gaan wel lekker, hé. Ik ga eerlijk zijn. Ik vind het wel een leuk spelletje. Ik vind het een iets minder leuk spelletje nu dit gebeurt. Maar uiteindelijk, het is wel grappig. Ik weet niet. Het heeft wel iets, hè. Klein, simpel gameplay elementen. Maar wel interessante... Kauwen! En dan gaat het belletje af. Ja hoor. Hé, hey, wie hebben we nu dan? Oké, een hele chique oude lul. Hallo. Wanna hear a joke about pizza? Never mind, it's too cheesy. Wat een kutgrap, meneer. Maar goed. Get me a coffee. And a hot dog with ketchup. Oké, we gaan eerst die koffie weer maken. Cupje eronder, koffie erin. Hatsaflats. En dan een hotdog op dat ding smijten. Kan dat vanaf hier? Ja hoor. En wat wilde hij? Hij wil alleen ketchup op, toch? Ik vergeet de hele tijd wat hij wil. Ja, ketchup. Oké. Okay. Nou, hotdogje die wordt gemaakt. La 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 la. Hatsaflats. Dat gaat mooi snel trouwens, ouwe. Dit is echt gewoon een soort van fastfoodketen. Ja, wat hier. En een hotdog. En een koffie. Hier, alsjeblieft. Vangen, alsjeblieft. Thanks. Here you go. Dankjewel. Yo, dit is insane. Dit is gameplay. Oh, en dag 2 is klaar. Hier hangt trouwens een briefje. He follows me home every night. I don't know what to do anymore. Dit briefje had ik nog niet eerder gelezen. Dit is een briefje van de vorige werknemer. Nou ja, boeien, hè? Wat kan dat nou betekenen? Dag 3. Woe! Dag 3. Dit wordt lijp. Dit wordt lijpe shit. Oké. Laten we eens maar gelijk wat dingen gaan bijvullen. We hebben nog wat brood nodig daar. Dat is wel belangrijk. De koffie was volgens mij ook op. Waar hebben we koffie? Hebben we koffie hier? Koffiecapsules. Kijk. Ik vind het wel een beetje triest dat we er maar één per keer kunnen pakken. Maar goed. Hé, die check is terug. I see you're still here. You must really like this job. I hope it pays well. Het betaalt echt geweldig. Al die €6,66 zijn echt ongelooflijk. Can I get a soda and a burger with everything? Ja hoor. Een sodaatje. Ja, die komt eraan. En een burger met alles erop eraan, zei ze toch? Ja. Oké, nou, burger op de bakplaat. Hatsaflats. Broodje hier maar neerleggen. Alles erop eraan. Dus lettuce en mosterd en ketchup. Jongen, dit wordt een goede burger, ouwe. Ik voel het aan alles. Ik vind sowieso een goede burger kan soms echt underrated zijn, weet je. Maar ik denk ook dat het een beetje gewoon komt door de McDonald's. Maar echt een goede burger is lekker, man. Hier, alsjeblieft. Nee, de cheese is missing. Oh, er moet nog kaas op. Oh, jongen, echt waar. Maar noem dat dan een cheeseburger. Burger bun, hier. Die gaan we er ook op smijten. Hey. Hier, hatsaflats die. En een kaasje erbij. En een ketchupje en een mosterd. Kijk. Ongelooflijk. Nou, hier. Nu wel tevreden. Thank you. I don't know you're paranoid or watch too many scary movies, but I have a feeling like somebody is following me around. A lot of creepy people around here. Be careful! Oh nee, gaat dit zo'n telefoontje worden met... 7 days. Of niet? Hallo, wie is dit? Hallo? I see you. Wie is dit? Hallo, wie is dit? Waarom bel je mij? Sleep with your eyes open. What the fuck? Hallo? Wat eng? Ben jij dit? Belde jij mij? Hallo? Hey man. Can I get 2 cups of coffee? And 1 hotdog with lettuce and mustard. Oké, 2 koppen koffie. Oké, dan doen we er eerst even eentje zo in. Oh mijn god. We moeten langzaam alles gaan bijvullen. Dit is echt gewoon kut, man. En ik weet ook niet waar steeds alles ligt. We hebben nog een koffiecapsule nodig. Hatsaflats en een... Hotdog wilde hij hebben. Nou, die moet er ook maar even op. Ik vind het wel leuk hoe we steeds alles op de grond laten vallen. Dat echt niemand dat wat boeit. Ik wil niet weten hoeveel eten ik van de grond heb geserveerd aan die mensen. Maar hè, prima. Nou, die koffie is klaar. Dan is die hotdog ook klaar. Niet verbranden, niet... Bro! Waarom gaat het zo snel? Nou, dan moet hier die op. Kijk, eentje voor u, alsjeblieft. En die hotdog snel, kom op. Ja, deze is klaar. Wat wilde hij erop hebben? Lettuce en mosterd. Oké. Lettuce erbij en mosterd.
Hupsakee, spuiten op dat ding. Deze gooien we daarop. Kijk, deze is erbij. En dan nog een tweede bak koffie. En dan is die vent ook tevreden, hoop ik. En dan moeten we ondertussen echt alles bij gaan vullen, gast. Holy shit. Zo, we hebben weer wat broodjes daar. En dan ga ik nu deze koffie aan die meneer serveren. Alsjeblieft. Did you know that butterflies drink blood if there is an option? Wat zijn dit voor nare mensen? I always found them creepy. Here we go. Nou, dankjewel. Ik vind het echt gekke lui, ouwe. Echt hele gekke lui. Maar, kijk, we hebben weer even wat broodjes die hier liggen. Die kunnen we gebruiken en die nodig. Dat is... Oh, nee, ouwe. Waarom valt die stroom zo vaak uit? Ik ben echt bang voor een jumpscare. Ik ben echt bang voor een jumpscare. Boom. Boom. Nee? Helemaal niks. Ik haat dit spel. Het is... Ja hoor, kom jij maar weer, hè? Hallo? Ik schrok net van iets. Terwijl ik dacht dat ik niet ging schrijven. Nou, boeit. Hallo, twee hotdogs met sla en mosterd. Oké, nou dat kan ik. Ik heb hier wel eentje die verbrand is. Die wilt u waarschijnlijk niet. Kijk, deze die heeft al een paar dagen op de grond gelegen. Maar dat geeft extra smaak aan zo'n ding. Nou, en hier nog meer hotdogs erbij. Oké, die moeten we even openen. Dan moeten we ook die hotdogs gaan vermaken. Bam. Nee, open hem. Bam. En dan snel deze pak voordat hij verbrandt. Hatsa. Broodje hier. Ja, oké. En dan de hotdog moet hier weer bij. Wat had hij nou? Wat wilde hij nou? Met sla en mosterd, toch? Ja. Oké. Dit is hotdog nummer 1. Alsjeblieft. En hotdog nummer 2 komt er nu ook aan. Yo, ik ben wel echt snel, ouwe. Holy shit. Kijk. Bam. En prrr. Ja, ik zou echt in een keuken moeten werken. Thanks. Police found his body, by the way. Guy that worked... Oké, dankjewel voor deze kutinformatie. Mijn vriend, ja. Report says he was stepped over... Wat? Oh mijn god. His body was in some bushes near the park, not far away from here. He was left to rot in his rain. He didn't deserve what happened to him. No one does. Dot, dot, dot. Keep the change and stay safe. Yo, wat gaat hier gebeuren met mij? Er gaat een heel erg kut einde komen. Ik voel het aan alles. Er gaat iets gebeuren waarbij we dan allemaal zitten van... Oh, nee! Zoiets. Alleen ik weet niet wat. Want het is hier wel echt gewoon aan het... Oh, daar komt weer iemand. Oké, daar komt weer iemand. Ja, die gaan we even helpen. Ik gooi even twee broodjes die kant op. Hallo! Hey, zij weer! Oh my god. You see them too, don't you? Waar ben je over aan het praten, joh? I can see the fear on your face. You should quit this job. It's not worth it. Oh, kut. Give me a beer. Maybe you should get one too. Iemand die het zei. Ja, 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 ja. Oké. Eindelijk iemand die met mij eens is dat ik een biertje moet pakken. Hier, alsjeblieft. Geniet van het biertje. Thanks. And remember, you're not alone in this. I also see them sometimes. What? Stay safe. Dankjewel. Geniet van uw biertje. Oké, we moeten wel wat bier koud zetten, want blijkbaar is al mijn bier op. Maar we hebben gewoon een... Oh mijn god, ik ben een bierenbul. Dat was niet de bedoeling. Kutzooi. Echt waar, ik ben echt gewoon een loser. Nou, kijk, hupsakee, twee bieren weer koud. Wie hebben we hier nu dan? Oh, hij weer, die oude lul. Oké, I have another good one for you. Why did the hotdog marry his wife? Geen idee, echt niet. Because she had great buns. Just give me a beer. Oké. And a burger with cheese. Oké, nou, die burger gooien we daarop. En een bier die erbij. Ik laat die koelkast ook gewoon open, weet je. Het boeit mij niks meer. Hier, neem een biertje. Burgertje daar neerleggen. Ah, het is echt! Deze jumpscares zijn zo... Waarom schrik ik er iedere keer van? Ik heb nog in één keer niet geschrokken. Het is echt heel kut. Nou, wat was het, een burger met kaas, toch? Ja, hier. Die burger met kaas is klaar. Cheers. Yo, geen probleem, gast. Ik haat dit spel echt met een passie, oké. We hebben ook nog cups nodig, zie ik. Wat zijn die? Wat zijn de... Hier is een cup. We moeten even alles gewoon neerzetten. We moeten wel voorbereid zijn op drukte. Ook al is het... Oh, nee. Echt waar. Oh. Jumpscare. Ik vind het echt heel kut. Ik vind het... Wat? Een cadeautje? Dit is niet het einde. Dit is niet het einde.
Dit is niet het einde. Nee. Dit is het einde. Geweldig! What the fuck, man? Wat was dit? Dit was echt een hele leuke horror game met het domste einde ooit. In ieder geval hoop ik wel dat jullie genoten hebben van deze video. Druk op de duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal. Laat een reactie achter. En doei!